In nog geen uur tijd hebben chefkok Menno Post en paddenstoelenhunter Edwin Flores een mand vol geplukt met eetbare wilde planten. Met deze rijke buit keren ze terug naar Menno's keuken in restaurant Rond Blauw. Voordat Menno ermee aan de slag gaat, spoelt Edwin de planten even af. Eigenlijk spoelen we ze alleen even af. En sommige gaan we eventjes een beetje oppimpen. Kunnen ze wat water zuigen. En dan wat iets frisser. Eigenlijk is het mooiste om ze eigenlijk niet te wassen, de bloemen. Want dan haal je eigenlijk het zoet uit het bloemetje weg. En je haalt de nectar en de pollen die was je eruit. Maar de wortels en zo, die moeten wel allemaal afgespoeld worden. Ja, zijn met Edwin terug in het restaurant, in Rond Blauw restaurant. Een hele mand vol. Daslook, wat wilde venkel. Voor het een beetje het frisse anijssmaak. De daslook, daar gaan we de wortels van gebruiken, mooi opstoven. De bloemetjes om af te garneren. En hondsdraft, voor een beetje voor het pittige smaak. Een mooi stukje koffina, een beetje Oosters gerechtje. We hebben uiencreme erbij gemaakt. Gaan we eigenlijk een beetje opstoven. Koffina is koningsbaas, lijkt een klein beetje op zeebaas. Maar die is goed verkrijgbaar op deze tijd. Koffina mooi in de pan bakken, op de huid. Klein beetje olie, zodat het niet te vet wordt. Peperzouten. Bak hem aan één kant, zodat het huidje lekker krokant wordt. En dan zie je vanzelf de kiezel zo omhoog gaan. En als hij net nog een beetje glazig is, draai hem nog even één tikje om. En dan mag hij mee. Dan gaat hij op het bord. Gele Amsterdamse uitjes, zilver uitjes. Die gaan we een klein beetje opstoven voor een beetje fris in het gerecht met een klein beetje yuzu-sap. Dan hebben we daslook, daar gaan we de wortels van gebruiken, een beetje als bieslook. En van de wilde venkel gaan we ook mooi venkeltjes opstoven. Kijk, supermooi venkel, mini venkel. Kun je ook gewoon bij een leverancier kopen, maar dit is gewoon in het wild. Venkel gaan we lekker opstoven. Even in de pan, dat hij warm is en nog net die bite heeft. De vis is bijna doorgetrokken, begint hier al te garen. Dan draai ik hem nog heel even om. Huidje is mooi krokant. Nu komt de hitte van onder nog eventjes. We halen hem eruit en laten hem nog heel even rustig doortrekken. Dan doen we de venkel in de pan met de daslookstengels. Even kort aanzetten. Blussen we af met een heel klein beetje kikkerman. En een klein beetje yuzu. Pak ook nog de bladeren erbij, want dan gaan we het in zijn geheel gebruiken. De wortels die hebben we even snel om en om gebakken. De bloemetjes van de daslook gebruiken we straks om mee af te garneren. De venkel ook, die hebben we ook gestoofd, daar gaan we ook mee afgarneren. Dit daslookblad is ook mooi om te verwerken in je gerecht. Even om en om. Dat hij mooi groen wordt zo. En dan halen we hem eruit. Nou, we gaan het bord opmaken. Afgarneren met de venkel. De takjes gebruiken we om af te garneren. En de venkel zelf hebben we gestoofd. De daslookbloemen geeft ook dat mooie uitsmaak dadelijk in het gerecht. Vergeetmenietjes gaan we ook mee afgarneren. Dat is een mooie kleur straks op het bord weer terugkomt. En de hondsdraf gaan we ook de bloemetjes van gebruiken. En een klein beetje de blaadjes, de topjes. Het heeft een beetje een pittige smaak. Samen met knoflook is dit een beetje het pepertje in het gerecht. Nou, dan hebben we het daslookblad. Hebben we kort gebakken. Dan hebben we een klein beetje witte uienpuree. Daar hebben we een crème van gemaakt. Dan hebben we de uitjes die we gestoofd hebben in een klein beetje yuzu. Mooie schelpjes van witte ui, de venkel. Daslook gestoofd. Dan koffina mooi gebakken. Nou, dan mooi afgeneren.
de venkeltopjes. De homs eraf, een klein beetje voor de pitten. Nog extra die knoflooksmaak en de vergeetmenietjes voor de kleur op het bord. Nog wat bloemetjes van de homs eraf. De blaadjes hebben we gebruikt, maar nu ook de bloemetjes. Mooi contrast met het blauwe bloemetjes. Dan hebben we as gemaakt van uien. Dus we hebben uien in het gerecht verwerkt. Knoflook, zijn allemaal smaken die bij elkaar komen. Dit zijn uien, die hebben we gebakken. Dan laten drogen. En dan in de oven zwart laten worden en fijn gedraaid. Zodat je een as krijgt van ui. Nou, dan hebben we het plateautje waar we het vis op hadden liggen. En de smaken, dat gebruiken we eigenlijk een beetje voor als dressing. Nou, dan hebben we een gerechtje gemaakt. Bijna alles wat we uit de natuur hebben gehaald. De daslook, de knolletjes hebben we gestoofd. Het blad hebben we even gestoofd. Daar hebben we afgegarneerd met de blaadjes zelf, de bloemetjes. Hondsdraf hebben we erin verwerkt. De venkel, die we eigenlijk ook gewoon gevonden hebben. De venkel zelf even lekker gestoofd. Afgegarneerd met de blaadjes die we hebben. Hondsdrafblaadjes erbij. We hebben zelf nog wat ui bij verwerkt, een uicrème erbij. En een mooi stukje gebakken confina. En dat braadvocht wat we over hadden, dat hebben we gebruikt als dressing. Mooi fris gerechtje, wat we zo kunnen vinden. Dan hebben we net een gerechtje gemaakt. Een beetje op mijn stijl. Maar we hebben nog zoveel erin zitten wat we niet gebruikt hebben. En daar gaan we nog even salade van maken. Dus de bladeren van de daslook. De bloemen erin verwerken. De vergeetmenietjes. Maar ook de stengels van de daslook snijden we eventjes. De paardenbloem, eet alleen het gele. Beetje snippertjes doen we erin. Nou, dan nog ons draf. De blaadjes doen we erin. Heel lekker voor pittige smaak. Ook de venkelloof doen we erin. Ja, de look zonder look. De blaadjes, de bloemetjes doen we erin. En zoals net al, die dovennetel. De bloemetjes gaan we erin. Dit is de witte variant. Die doen we erin. Vogelmuur. Nou, dat doen we ook mooi. De topjes allemaal van erin plukken. Nou, een mooi kommetje. Nou, dit zijn al die kruiden die we gevonden hebben. De paarse dovennetel nog even een klein beetje voor de bloemetjes bovenop, voor de kleur. Hoeft alleen een klein beetje olijfolie op, peper en zout. En je hebt gewoon een mooie side salad. Voor zomers bij een gerechtje. Klein beetje zout. Klein beetje peper. Zou we een klein beetje aceto erbij doen. Het is ook altijd een uitje, lekker een uitje in een salade. In een dressing. Maar nu doen we met bloemetjes van ui. Om even een beetje pit in het gerechtje te krijgen. Maar dit heb je een prachtige salade, zo uit de natuur.